Maar eerst nemen we mee naar Zweden. In feite, zonder dat we ons er in Nederland van bewust waren, was ze al langere tijd wereldberoemd. Maakte met haar band Nightwish tournees door Zuid-Amerika, China, Japan. Maar Floor Jansen was niet wat je noemt de naam van een zangeres die hier op ieders lippen lag. Totdat ze onlangs samen met Henk Poort dat duet zong uit The Phantom of the Opera. Die paar minuten bezorgden miljoenen mensen over de hele wereld kippenvel. Want die clip uit het programma De Beste Zangers ging viral, werd bijna 4,5 miljoen keer bekeken. En zo maakte ook Nederland kennis met Floor Jansen. En nu woont ze samen met man, dochtertje van 2,5, 2 paarden, een hond en 2 poezen in Zweden. In totale afzondering, want op een nauwelijks bereikbare plek. 2 uur ten noorden van de stad Gothenburg. Een immens terrein van ik weet niet hoeveel hectare. Uitsluitend bereikbaar via een schier eindeloze, onverharde weg. Het kostte aardig wat overredingskracht om onze chauffeur zover te krijgen om door te rijden. En ons niet al, wegens onbegaanbare route, een kilometer of wat eerder af te zetten. Maar al snel begrijp je waarom Floor en manlief Hannes voor deze plek hebben gekozen. Want hier overvalt je direct het aangename gevoel van totale rust. Floor! Nou Ivo, welkom. Ik doorbreek een jarenlange mythe, want ik loop al op mijn sokken. Ja. Dus ik doe altijd net of we elkaar spontaan ontmoeten. Spontaan, maar we hè? hebben elkaar al gezien. Welkom. Hallo. Nou, hier is het dus, hè? Dit is het. Ja. In the middle of nowhere, mag ik toch wel zeggen. Hè? Dat is het echt. Ja, dat was ook de bedoeling. Waarom was dat de bedoeling? Nou ja, als je muziek maakt en je reist de hele wereld over, dan is er altijd heel veel herrie en heel veel mensen. En als ik hier kom, dan is er niks. Het is een klein contrast. Dit vrijstaande optrekje als thuisbasis voor de frontlady van een groep waarvan wij de populariteit nauwelijks kunnen bevatten. Tot in menig uithoek van de aarde uitverkochte stadions. Maar hier staan de 2 voor thuis niet voor niets zo geplaatst dat je eindeloos kan wegdromen bij het uitzicht. Aan de muur een schilderij waar zoals straks blijkt een groot verhaal aan vastzit. Het duet wat verbijsterend aansloeg. Nou. Je zat eigenlijk helemaal in die rol, want dat heb je misschien helemaal niet gerealiseerd, maar er is een moment dat je heel stout naar Henk Poort kijkt. Oh, dat was je wel bewust van. Het is ook wel een uitdagend liedje eigenlijk, waarin de Phantom, het spook, Christine, die zangeres uitdaagt om het uiterste van zich te geven en zich als het ware blootgeeft. En als zij dat doet, ja, dat heeft wel iets speels of iets uitdagends, vind ik wel, ja. Maar er zaten een aantal bijzondere dingen in. In de eerste plaats moest iedereen lachen omdat je steeds hoger ging. Ja. Er zat geen eind aan. Was je daarvan bewust? Ja, niet zo, want het is, dacht ik wel, een bekend stuk. En ja, dat is nou helemaal hoe dat gaat. Ja, maar zo'n bereik met zoveel volume, dat kwam toch wel even binnen. Dat kwam binnen, ja, maar dat was mooi. En dat met gejuich, hè? Ja, het was de klapper op de vuurpijl. Maar het is al 100 keer verteld, hè? We kenden je wel, hè? We wisten van je bestaan. Hè? Er is ergens een Floor Jansen hè, die over de hele wereld iets speelt. Wist niet eens precies wat, hè? Symfonische metal, nou ja, hè? We hadden de term nauwelijks in huis, zeg maar. Ja. En dit was toch wel een soort breakthrough, zoals je ook zelf niet verwacht had, denk ik. Nee, helemaal niet. Nee. Ik had wel gehoopt, maar dat het op deze manier zou binnenkomen, dat had ik niet verwacht. Floors zus Irene is al even muzikaal, maar zij koos een andere weg. Zij vertelt hoe zij thuis in Nederland die avond van de beste zangers beleefd heeft. We hebben echt een geweldige avond gehad toen ze samen ging zingen met Henk Poort. De Phantom was sowieso... Wij zijn ermee opgegroeid. Ik kan me nog goed herinneren als kind dat zij door het huis galmend de Phantom of the Opera aan het zingen was. Toen overigens al niet onverdienstelijk. En dan staat ze dan opeens met Henk Poort dat duet te zingen. Ik had het er heel warm van. Ik had zweethanden en mijn hart klopte. En ik vond het voor haar ook zo spannend. En je denkt toch de hele tijd, oh, wat gaat er nog komen? Die opbouw van het nummer was magistraal goed. En dan die eindnoot. Ja, het gaat er niet alleen maar om de eindnoot. Maar die was wel heel goed. Dus ik vond het fantastisch. Ik heb hardop zitten klappen en gehuild zelfs. Gewoon omdat ik het zo mooi vond. Ja, heel mooi. Nou, ze heeft ook zo meegeleefd. En ik ben helemaal niet objectief. Want ik ben haar zus, maar ja, het is heel erg indrukwekkend. Iedere keer weer weet ze mij te raken. En als ik om me heen kijk, ze raakt iedereen. En nu weer in dit programma. Het maakt niet uit wat ze zingt, ze raakt mensen. En dat vind ik toch wel heel knap. Je staat de hele tijd voor een prachtig schilderij wat natuurlijk zo'n prominente plaats heeft, omdat het iets moet betekenen, of niet?
Ja, dit schilderij heb ik kunnen kopen. Daar was ik heel trots op dat kon. Nadat ik er jaren en jaren naar heb gekeken. In een tijd dat het minder met me ging. Heel slecht eigenlijk met me ging. Iedereen heeft zo zijn ups en zijn downs. Maar mijn down kwam nadat After Forever stopte. Ja. Na 12 jaar ging de band uit elkaar. Ineens. En ik kon er niks meer aan doen. Dat was niet jouw wens? Het was niet mijn wens. Nee, en ik kon er niks meer aan doen. Dus toen dacht ik, nou oké, dan ga ik verder. En ik zal en ik moet en ik zal. En ik startte een nieuwe metalband. Tegelijkertijd ging ik heel veel lesgeven. Heel veel van alles. En dat maakte dat mijn energie uiteindelijk zei... en nou heb je jezelf zo ver opgebrand dat het niet meer gaat. In de dagen dat dit allemaal speelde, woonde ik in Roermond. En om de hoek van waar ik woonde was een prachtige galerie. En daar hing dit schilderij in de etalage. Als je je zo voelt, als je miserabel voelt. En toen ik dit zag ik, ik wou dat ik die vrouw kon zijn in het licht. Iets hout haar in het licht. Terwijl er van alle kanten uit bedreigingen en bedreigingen. En ja. dat is precies hoe ik me voelde. Dus ik identificeerde mij Was in je elke dag bang dat het weg was? Ja. Want je hebt er dus lang naar gekeken. Ja, dat kon ik echt wel vergeten, dat ik dat ooit zou kunnen kopen. Ik had ook nooit gedacht dat het kon, hoor. Het zat meer in een droomwereld van, oh wauw, en dat schilderij. En ik ben uiteindelijk wel een keer gaan vragen, is hij er nog? Ja, hij was er nog. Maar uiteindelijk ben ik verhuisd. Uiteindelijk is alles helemaal goed gekomen. En zit ik in het licht en gaat hartstikke goed. Maar dat schilderij heb ik nooit losgelaten. Dit staat voor een hele periode uit je leven. Ik had een burn-out, dus je bent dan... vermoeider dan vermoeid. Ja. En dan zie je niks zitten. Dan ga je naar de supermarkt met je briefje met 3 dingen. Want die 3 dingen kun je niet onthouden. En in de supermarkt is het te druk. Zo ver gaat het. Zo ver gaat het. Dus muziek maken, zingen, alles waar ik van hield. Je gaat er bijna een hekel aan hebben. Dat is iets wat veel mensen met burn-out meemaken. En het lijkt een beetje op depressie. En waarschijnlijk heb je dat ook wel. Alleen de oorzaak is wat anders. Of nou goed, ik ben ook geen specialist. Maar in mijn geval... duurde het 1,5 jaar. En toen ik me een beetje goed begon te voelen, dacht ik, nou, ga weer plannen maken, een nieuw revamp-album opnemen. Ik ging weer lesgeven. En toen kreeg ik een telefoontje van Nightwish. Ja. En vanuit het niets... Dat kwam precies op het goede moment dus. Het had niet... Dat had geen half jaar eerder moeten komen. Nog niet eens. Dat had je niet aangekund. Nee. Daarom praat ik er ook in die zin graag over. Het is niet iets waar ik me voor schaam. Het is iets wat gebeurd is door een hele reeks goede karaktereigenschappen... waar het woordje te voor staat. Ja. Te loyaal, te dit, te dat, alles te. Ja, noem eens meer te dan te loyaal. Wat nog meer? Te perfectionistisch bijvoorbeeld. Je vastbijten, maar echt ook gewoon niet los te ambitieus. Laten. Te ambitieus, ja. Overal waar te voor staat, daar gaat het mis. En had ik die jaren niet zo gehad... denk ik niet dat ik alles wat erna komt aan zou kunnen zoals ik het nu kan. Want ook nu loop ik af en toe tegen de lamp. Het is niet zo dat het ineens weg is. Net als iedereen komen er weer periodes waarin je gewoon te hard werkt... of te veel doet, te veel dingen naar je terug toetrekt... of te weinig los kan laten. Maar helpt het dat je weet wat het is nu? Ja, dus je kan het definiëren. Het wezenlijk verschil. Ja, en dat is iets waar iedereen, wel of niet een burn-out gehad hebbend, tegenaan loopt. Van, nou, je moet je energie reguleren en wanneer kunnen we knallen en wanneer moeten we even op rust. Dat weet je nu. Maar beter. Aldoende leert men. Je hebt de techniek. Ik hoop dat ik dat heb en ik ben daar altijd actief mee bezig om dat te verbeteren, laat ik het zo zeggen. Ja. Floor, 38 jaar geleden geboren in het Brabantse Goorle, ontdekte pas later dat ze een geweldige stem had. Aanvankelijk stond haar jeugd, dankzij het werk van haar vader, in het teken van een hele serie verhuizingen. Maar nu heeft ze duidelijk haar plek gevonden. Hier ga ik niet meer weg. Ik mag er ook niet meer aan denken, nog een keer verhuizen. En hier is Zweden aan zich gewoon heerlijk. Dat was meteen goed. En waar we nu wonen, ook een hele fijne plek. Maar een bekend fenomeen van kinderen die veel verhuizen... is dat ze moeilijk aansluiting krijgen, moeilijk vriendjes of vriendinnetjes maken... want er komt weer een heel nieuw terrein. En als ik over jouw leven gelezen heb, is dat ook echt wel aan de orde geweest. Ja. Je was niet de populairste van de klas. Nee, maar dat is wel een periode geweest. En vooral in Veghel. In Veghel kwam ik aan als een jaar of 7-jarig. Ik was al een jaar of 7 en toen... kwam ik daar met mijn Zuid-Hollands accent in Brabant te wonen. In een villa ook nog eens. Omdat heel veel mensen schijnbaar jaloers op waren. Of wat het ook was. Ik was de kakker met mijn accent en mijn oililiekleertjes. En ik paste er niet in. Maar ik paste er ook niet in. En dat heb ik pas later echt kunnen zeggen van... ja, dat was ook gewoon zo. Want ik ben niet een persoon die daar moeite voor gaat doen.
2012 komt dan het fameuze telefoontje. Of je kan invallen Ja. bij de band waar je nu de hele wereld mee overgaat. Yes. Die eerste avond moet verschrikkelijk geweest zijn, want je moest het vliegtuig in. Daar kwam het eigenlijk op neer. Ja. En je moet dan een hele avond zingen. Kende je alle teksten, kende je alle nummers? Nee, zover kwam ik niet. Nee, het was inderdaad... eerste show, maandagavond was het in Seattle. En op zaterdag kreeg ik een telefoontje. En moest ik in mijn koffer pakken, vluchtboeken... Maar je zei meteen ja. teksten. Je zei meteen ja. Maar ik zei meteen ja. Ja, want je kende de band, je wist waaraan je begon. Yes, en ik kende muziek tot op zekere hoogte. In de zin dat ik het nog nooit gezongen had. Maar dat ik oudere songs... Maar dan kan je maandagavond een hele avond op het podium staan met zelfvertrouwen? Nou, zelfvertrouwen, dat... ja... Teksten waarschijnlijk op de bühne liggen? Overal stukjes ja? tekst. Ja, god, want het was echt... Ik had het laatste album met wat ze de promotie voor dat album aan het doen waren... die had ik nog nooit gehoord. Dus daar ligt er wel een zwaar... Maar dit is echt onwaarschijnlijk dat dat lukte. Ja, en daarom... En achteraf gezien ook een enorm risico. Ja, maar het was voor zowel de band als voor mij vanaf het moment dat ik ja zei erop of eronder. Ja. Zij konden zich niet veroorloven om een gat te laten vallen. Zij hadden in mij het vertrouwen gelegd dat ik het zou kunnen doen. En het publiek? De fans? En van het publiek kreeg ik de beste steun die je wensen kan. In die hele tour, wat daarna nog kwam, nog 3 weken gingen we door... is er maar 1 persoon geweest die zijn kaartje heeft terug willen krijgen. Dus dat was een heel mooi signaal. Die zat in geldnood waarschijnlijk. Wie weet, de steun was prachtig. En ook toen ik op het podium stond, zei ik... jongens, ik ken het gewoon nog niet echt. Die tijd die had ik niet. Maar volgens mij kennen jullie het wel. Dus help me maar mee. Er werd goed meegezongen. En er werd die avond die zal ik nooit vergeten. Je kunt je nauwelijks een voorstelling maken van de populariteit van de Finse groep. Voor een signeersessie komen de fans van heinde en verre. En de mannen zijn blij met Floor. At first she was just supposed to be a stand-in for the rest of the tour. We didn't make any decisions immediately. But after a few months it became obvious that she's the one. Nou, er zit iets heel liefs in je, ook in de manier waarop je praat. Er zit zelfs wel iets verlegens in je. En ik heb het gevoel dat vanaf het moment dat die zware oogmake-up op is... dat je ook echt die rol meteen pakt. Is de oogmake-up voorwaarde? Nee, niet echt. Want ik denk dat de muziek meer hetgeen doet waarin ik in mijn zangeressenrol kruip. Wat trouwens net zo 100% Floor is als de Floor die dat dochtertje naar het kinderdagverblijf brengt. Of hier in de wei de paardenpoep staat te scheppen. Het zijn allemaal onderdelen van mezelf. Nee, maar ik hoor van acteurs en actrices wel eens... oh, het helpt enorm als we dan geklede repetitie hebben... en ik trek de jas aan. Dan ben ik die persoon. Dan ben ik die persoon. Maar het grote verschil met een acteur en een zangeres... of in ieder geval met mij zeker... is dat die acteur gaat een rol spelen die niet zichzelf is. Nee. En dat doe ik niet, per definitie niet. Maar dat wil niet zeggen dat de oogmake-up niet angstaanjagend is. Nou, ik heb me vandaag toch keurig gedragen, dacht ik. Nee, maar als ik Op het podium, Op het podium is het... Op het podium, ja, maar ja, groot podium, veel licht, veel vuurwerk, veel alles. Ja, veel make-up. Ja, you can't do without it. Nou ja, alles kan, maar ik vind het mooi en leuk. Ik speel er graag mee. Ik doe van allerlei verschillende dingen. Ik zit niet vast in zwarte, dikke lijnen. Het mag van alles zijn. Maar ik heb begrepen dat de eerste keer dat je er eigenlijk uitbreekt... is groep 8, de schoolmusical. Ja. Geen hoofdrol? Niet bepaald, nee. Die gunnen ze je niet waarschijnlijk? Ja, dat weet ik niet. Maar het was inderdaad wel... De populaire kindjes mochten de hoofdrollen en de niet zo populaire kindjes niet. En ik was zeker niet populair, dus ik had een absolute figurantenrol. Maar dat vond ik desalniettemin helemaal te... Kan je dat bij jezelf nog oproepen, wat dat dan was? Want dat is toch een cruciaal moment geweest. Ja, ik weet niet meer precies in het verhaal wat het betekende... maar ik had van papier-maché een fruitmand gemaakt die ik op mijn hoofd moest dragen. En ik had volgens mij gewoon een badpak aan... met een van crêpepapier geknipte rok. Dus ik moest iets exotisch uitbeelden. En ik was altijd de langste, witste en dunste van de klas, zo zeg ik het altijd maar. Want ik was buitengewoon lang... Dus ik stond daar met mijn schriele lijfje zo met die hoed. En mijn ouders die waren helemaal trots, want ik stond daar als een performer op dat podium. Maar wat was jouw gevoel? En ik vond het helemaal te gek. Toch? Ja, ik vond het dat was prachtig. voor het eerst? Alles eraan vond ik leuk, ja. Tja, je hebt overigens wel het idee dat het hier altijd regent. Want volgens mij woont Pluvius hier en regen past bij deze omgeving. We gaan naar de studio op het terrein waar manlief Hannes tot diep in de nacht achter zijn drumstel kan zitten zonder klagende buren. Of zelfs zonder dat hij het risico loopt dochterlief uit haar slaap te houden.
Hannes, where did the two of you meet? We met in the romantic Grand Rapids, Michigan. How come? But we were on tour together. So Floor was touring with the band called Revamp, and I was on tour with my band Sabaton, and we were supporting an American band. Yeah. And how was it? Love at first sight? Well, actually, Second yeah. sight? Yeah, no, at first sight, for First sure. sight. Well, I was actually drinking a whiskey in my dressing room and listening to Pantera. And Flo came in and asked if I wanted to share a cigar. Very unhealthy, but hey, we're touring bands. And I thought an opera singer that likes whiskey, knows about Pantera, and smokes cigars. That's my future wife, for sure. You knew that immediately. I knew it immediately, so come here. So whiskey and cigar, that's it. And Pantera. Yeah, could have been any wife with whiskey and cigar. No, because every wife doesn't like Pantera. Floor en Hannes hebben elkaar dus onder meer gevonden in een gezamenlijke liefde voor de muziek van de Amerikaanse groove metal band Pantera. Aan de muur de harde bewijzen dat Hannes als drummer van zijn Zweedse groep Sabaton het grote succes van Floor niet nodig heeft om de huur te betalen. Want ook hij reist voorlopig, helaas zonder haar, de wereld over. And will the time come when you are going to work together? Well, I think it would be stupid if we didn't, you know, but as of yet, there's been simply no time for it. So in the future, for sure, I would really enjoy that, actually. Het is voor Floor nog steeds een aparte ervaring als haar ouders naar een concert komen. Als ik daar zit, dan zit ik gewoon de tranen rollen over mijn wangen. Het is allemaal een sprookje, hè? Het is niet echt. Ik vind dit ook een beetje topsport. Je moet er heel veel voor doen en heel veel voor laten om op dit niveau muziek te maken. Want dit vak is wel een vak met heel erg veel drugs en rock'n'roll. Dus om dit evenwichtig te doen, kijk, daar ben ik nog trots op. Oh, Floor, je bent helemaal ontroerd. Dat was mooi, dank je. Ja, jij bent het. Ja, En wat ontroert jou dan zo? mijn ouders. Wat me verbaasde en wat ik tegelijkertijd ook heel mooi vond, is dat toen je dit helemaal voorbij zag komen bij de reunie, dat je dat behoorlijk aangreep. Ja. Kan je dat verklaren? Nou, hetgeen wat me vooral aangreep toen was de reactie van mijn ouders op dingen. Ja. Je moeder geloofde het ook niet, hè? Die zei, dit is niet waar, het is een sprookje. Het was echt een sprookje. Het was alsof het gewoon niet echt was. En is zus Irene trots? Zo, absoluut. Ja, heel erg. Ja, mensen zeggen altijd, ik ben je grootste fan, maar dat kan niet, want dat ben ik al. Nee, ik vind het zo knap. En ik ken haar natuurlijk heel goed. Ze is mijn zus. Dus voor mij zit er een hele grote emotie nog achter en een trots achter. Van, moet je kijken wat ze doet. En nee, ik ben dan niet objectief, maar het is wel heel goed. En dat vind ik zo gaaf om te zien. Ja, hoe kun je daar nou niet trots op zijn? Dat is fantastisch. Ja, heel trots. Maar wat lief. Heel mooi, zeg. Ja. Oh. Both of you are touring all over the world. Yeah. And there's a small kid in the house. Yeah. Is she coming with you? Sometimes, yeah. Yeah? Definitely. But that's no problem. No. Having your family on tour, it's a nice treat, actually. So she's been with us a few times, definitely. And it's really, really cool, actually. Yeah. And did you see your wife on Dutch television? Yes, I did. When she did this different repertoire, Yeah, to of say course. the least? Of course I did. What was your reaction? Well, I don't really get what they say in between, so I really enjoy the music. We sent but- you the subtitles. Yes, please do, yeah. But I know Floor musically, but it's really nice to see the variety and the spread of the music. And I think it's super cool for everybody to see how much he actually can do, because
so widespread in genres that she did on TV, and everything sounds so good. So It's almost unbelievable, isn't it? yeah, That all this repertoire is also good for her. yeah, totally. It's like it looks so easy, you know. Ja. En dat was voor jou toen je hem tegenkwam voor de eerste keer? Want hij had zijn keuze al gemaakt dus. Ja, ja, nou ja, ik ook. Ja, we hadden echt hetzelfde. We waren... ik was eigenlijk juist helemaal niet bezig met verliefd worden. Ik was net van plan om te emigreren naar Finland. Dus het laatste wat ik wilde was een man tegenkomen. Maar ik geloof dat het dan juist gebeurt. En zo gauw ik hem zag, dacht ik, ja. En ik was dus net van plan naar Finland te emigreren. En natuurlijk kom je dan een Zweed tegen. Ja. And you talk Swedish to each other? Now we do. Yeah. Yeah. When we met, it was English. And So if you ask him in Swedish what he likes to eat tonight, what would you say? Vad vill du äta ikväll? Vad vill du ha för middag? Yeah, perfect Swedish. Ja. Thank you.